Hij zat net in de luiers toen Adrie van der Poel in 1988 de laatste Nederlander was die de wielerklassieker Luik-Bastenaken-Luik won. Nu, 28 jaar later, kwam Wout Poels als eerste over de streep tijdens de laatste voorjaarsklassieker. De spannende koers vol hagel en sneeuw werd in Huizen Poels op het puntje van de bank beleefd. Ja, dat is bijna niet in woorden uit te drukken. Ja, ik zat met de familie voor de televisie en je ziet die laatste 10 kilometer. En dan zit hij erbij, dat is al mooi. En op een gegeven moment zijn ze met 4 man weg, ja, dat is nog mooier. En dan die laatste 200 meter, dan zie je hem aanzetten en dan, ja, dan weet je niet of hij het gaat redden, maar of dat er nog andere, snellere sprinters bij zitten. Maar dan zie je hem 10 meter, 5 meter en dan zie je hem die handen in de lucht steken. Ja, geweldig. Ja. Nou, de hele familie zat op het puntje van de stoel. De apps die vlogen over en weer. Nou, hier en daar wat hartkloppingen en dan is wow, en dan is het gebeurd. Ja, fantastisch. Nou, we hebben genoten en niet alleen wij, maar iedereen, heel Nederland heeft genoten. Door de familie werd al snel Wout zijn huis versierd en een huldiging georganiseerd in het clubhuis waar de Skyrunner door zijn enthousiaste fans werd ontvangen. Ja, een beetje onwerkelijk allemaal, maar ja, het is wel gaaf dat iedereen hier is nou en er een mooie feestje van maken. Ja, het is al mijn 5e overwinning, maar ik bedoel zo'n monument winnen, dat gebeuren niet zoveel renners en dat is heel mooi om zo'n rijtje te komen te staan. De Helse Ardennenrit stond dit jaar bol van de spanning. Het was een hele zware koers met sneeuw, we hebben alles meegemaakt en dat is natuurlijk heel mooi om zo'n koers te winnen. Ja, de laatste meters had je nog net wat over. Ja, ik had een hele goede eindsprint en ja, dat is wel super gaaf als je dan als winnaar over de streep komt. Toch had Poels het van tevoren iets anders op zijn netvlies. Hij had zijn zinnen namelijk niet op deze klassieker gezet. Dat was eigenlijk de Waalse Pijl en ik hoopte hier eigenlijk top 10 te rijden. Maar ja, winnen dat is natuurlijk altijd een heel ander verhaal, maar ja, wel mooi. En mede door de ad hoc georganiseerde huldiging werd het feest van die middag in de avonduren doorgezet. Nou, ik was benieuwd wie er allemaal zouden komen, maar ja, de opkomst is overweldigend. En ja, ik zag Wout net ook wel echt glunderen en denken van, hé, wat heb ik toch allemaal losgemaakt hier. Want dat besef, dat moet er volgens mij nog wel komen. Al mijn vrienden zijn hier, familie en heel mooi. Luik-Bastenaken-Luik was de laatste rit voor Poels voordat hij op hoogtestage gaat om zich voor te bereiden op onder andere de Tour de France die op 2 juli van start gaat.